Nou, live gaan, jongen. Hier, binnen. Nou, ga je laatst net zo mooi muziekje de vorige keer. Nou, je bent live. Je bent live, hé. Was dat een bier net? Oh, mooi jong. Du hast een Ik ben jong. kaartje in de moeder, maar is net waan. Nou, hartstikke goede dag, meestal. Nou, Erik. Maar deze maar even zien dat je überhaupt Hoppa. mijn chat even schenken. Ik zoek je live chat. Nou, ik zie hem wel. Dus just een boel, hè? Ik ga hem even als last venster Nou, ja, hartstikke leuk dat je even show meestal. Ik ben nog eenmaal live weer vanuit mijn hoers en vanuit Bart zijn hoers. En verschillende locaties heen, hè? Ja, dit is gewoon verschillende locaties. En je kent je het zelf even inbellen uit je willen via WhatsApp. Het noemen ze dit erbij. Moet je er even bij? Ja. Zo. Mijn zoon is er ook even bij. Oh, de draaft er wat op achtergrond, deel, ja? Ja, ik zit het, joh. Nee. Nou, hartstikke leuk bij deze virtuele vrijdagmiddagborrel. Ik hoop dat je mal hier het bier clear hebt. Want ja, we kennen dus net meer naar de kroeg daar, hè? Dat mij net meer. Dus dan maar hetzelfde doen, hè? Oh, du hast er nog meer bezig een beetje gewoon. Ik ga hier nog een beest. Dat is het voordeel van thuiswerken. Dan had Tessen erbij. Ja, dan had je alles erbij, hè? Dan had ik alles onder handbereik, hè? Het bier, hè? Ik ga jullie nog een speciaal bier hellen. Ik had om het water naar de supermarkt laten gaan. Ja. Dus, maar ik zal even zien dat ik de livestream hier even... Ik zie de chatje net. Doe je de chat wel, Bart? Werd er al reageerd? Ja, ik zie de chat wel, ja. Hendrik en Jelmer ben er. Nou, ik maar even hoe doe je dat? En nog een Jelmer. Ik ben echt en hartstikke goed bezig. Ik maar even die live chat zien. Je zit wel in mijn venster van YouTube zit live chat. Maar ik zie vervolgens helemaal niks. Niels zit er ook. Niels 22 gelijktijdige kijkers. Matthijs Numan is erbij. Hartstikke mooi, jongens. Mooi dat je eruit binnen. Ik klap even op mijn scherm, klap ik wel even die stream hier. Dan kijk ik even naar de reacties zien. Dat is misschien wel zo handig. Dat staat helemaal nergens op natuurlijk. Hè? En de No Means. De No Means is er ook. Hij een beker erbij en je kan dus inbellen. Hè? Ik ga het nummer de del zetten. De lijn is in je hier meer. Maar wij hadden het nummer... Oh, daar had het nummer del zetten. Ja, we gaan het nummer gewoon bijzetten. Dus voeg hem thuis, zoek ze. Zo ga ik naar je chat. Zo. Sure, hier ben je hem al, ja. Ja. Sure. Maar ik zou zeggen, ik zet het nummer ook nog wel in de chat. Ja. Dan kan ze even in video bellen, dus wel. Mooi, jongens. En hoe komen we terug? Komen we een beetje goed terug hier? Dat vragen ze bij de geheime zenders ook wel een beetje, hè? Van, komen we een beetje goed terug, ja of nee? Ik is wel live gaan met Sylvana. Zei je dat, Bart? Nee, dat is een orenbaard. Hé, dat is een orenbaard. Dit is wel lekker verwarrend, dit. Heerlijk. Ja. Kom een beetje goed terug, Heesen? Kom je een beetje lekker terug? Kom we knallen een beetje lekker de baan uit. Hoe nog steeds ook weer? Het tepeltje hard aan het bandje of zoiets. Hoe gaat het? Zet er wat prik op een kabel. Ja, dat idee. Nou, we beginnen gewoon met mijn ouderwetse tjoch. Proost. Proost, ja, hè? Ik zal erbij pakken. Proost. Dit is dus maar net een puntetiket. Dit is maar gewoon een roemenetiket. God, ja, dat verhaal. Ja. Bart, vertel daar eens even over. Jij en Bart trouwens ook goed, dus mag ik hem met loeder zetten. Of je hem misschien... Er zijn dus verschillende. Hier is het, hier. Ja. Hier, dit is bij sommige flesjes, schijnt dat in een punt erin. En die flesjes die ben net goed. Dat is net meestal die doet dan wat. Dus je mag ze altijd houden, maar een rondje. Meestal die dan wat, kom je hem het verhaal misschien wel eens jet. Dan schiet daar ergens een kroeg te wijzen en dan gaan ze gewoon t-shirts. Gaan ze daar maken en dan zeggen ze van we drinken geen bier maar een puntetiket. Want dan zeggen ze van ja, dat in het brouwt in de Hertog Jan brouwerij. Maar dat schijnt dan brouwt te wijzen in bij Dommels of zo. Ja, dat is net best. Ik weet niet waar, hoe ze daarbij komen. Ik had het nog nooit meemaken, maar dat schijnt ze te wijzen. Ja, nee. Dat is mythisch. Ja, maar Hertog Jan, wat denk je was Hertog Jan en waar kent dit verhaal van de puntetiketten? Want daar ben ik wel benieuwd naar wat er believers binnen. Puntetiket believers. Het is een soort geloofssysteem inderdaad. Ja, nou ja, ik weet dat je de aankondiging al zien hier. Ik had wat last van de keel, dus ik vrees me nou ook een beetje af van nou, ga ik misschien het virus ook al opbranden, dat ik een beetje last van de keel had. Je hebt misschien ook wel een beetje om mijn stem, die is wat donkerder als normaal. Mochten je mijn stem tenminste van normaal kennen. Dus ja. Dus ja, ik moet eerlijk zeggen, ik weet het net zo goed dat ik het nou ga, ja of nee. En ja, uiteindelijk testen ze het net ergens testen litten, volgens mij. Of dan was het echt DSC geweest, dan testen ze die erop. Of testen ze die gewoon net. Dus dan tast maar wat in het duister. Dus dan zie je ook altijd die cijfers ook in de media verschijnen van zoveel mensen die weer met corona besmet. Maar ja, het zijn alleen de mensen die dus hartstikke DSC binnen. Voor hetzelfde rende de wereld mensen mij om. Hey?
Ja, dat wist ik. Er was nog wat officiële cijfers binnen natuurlijk. Hè, van mensen die het wel of net hebben. Nee. Sommige mensen kunnen daar heel net zo wat les van te hebben. Dus dan, Nee, klopt. Misschien is list dit hij het dan. nou wel. Misschien hak het nou wel, maar is het alleen een beetje pijn de keel. Was het een beetje voortje te kerst, maar wat van dit bier. Ja, dus je list die testen weer zo. Als je maar heel weinig klachten had van mij, wist er net in je test. Van mij, dat is dan helemaal niks. Je haperen wel wat. Ja, ik zie inderdaad ook wat gedrapte frames zijn in programma's. Dus we kunnen daar wat haperen. Maar wie vreeg je nou ook het uiterste van het internet, hè? Ja, in mijn internet zit je goed gespannen. Ja. Ik zit hier ergens in een Ziggo-gebied en het weer altijd nog net de best. Dus ja, dit Reed gloeiende kabels door de keten heen. Ja, de kabels die van. En iedereen zit er natuurlijk tussen, hè? Te streamen en te doen. Ja. Dus ja, dat is wat ik net beter van. Dus nou, ik zie maar eerst even een instartje snel letten meisjes. Ik ben deze week even in Burgenwest. Had ik even de stemming peild onder de meisjes. Dus we kregen eerst even een liedse compilatie daarvan. En daar klik ze dan even hier een dalsje in. Dus nou, ik zou zeggen, kijk en huiver. Dus ik even zien hoe ik het instarten moet. Nou, volgens mij kan ik nog instarten. Daar komt hij. 1, 2, 3, go! Ja. Nou meisjes, ik ga maar even stopzetten, want ik heb er geen geloerd bij de video. Hoe dat nou precies kent, dat weet ik ook net. Daar kan je hem zo net zeggen. Dan moeten we mee. Ja, maar we even de technische dienst moet er even zien. Kan ik even niet inbellen? Ik wil er niet bellen. Dat is even niet in België. Ja, nou misschien. Bel je nou eens even niet in. Maurice had altijd wat te vertellen, dacht ik. Maurice, bel je even in op het Maurice die zit ook dit nummer. Geen geluid, zei hij. Dus kom er even in, Maurice. Vertel hem wat ik dwam had. Misschien weet Maurice het wel. Hey, Maurice ziet er ook aan het livestream best. Kijk maar OBS. Nou, misschien kan er even uitlezen hoe het maakt. Ja, maar ik denk dat ik al wel weet hoe het zit, ja? Ik denk dat ik het al wel weet. Monitoren en uitvoeren, denk ik. Zit hier wel geluid bij? Oh, ja. Ja, maar je hebt wel geluid, toch? Ja, ik ga hierin die een beetje monitort voor mij. Die helpt even erbij. Om te zien dat alles goed gaat. Meestal, ik zet eigenlijk dit instartje nog een keer om. Al weer alleen maar om het geluid even te testen. Dus ik klap hem er even in. Ik kijk op telefoon, sorry. Nou ja, dan kan je toch gewoon met de telefoon bellen. Dat is alleen maar beter als mijn telefoon, Jost, Maurice. Ja, wat is het probleem, Maurice? Ik sta er even in, jongens. Dan zeg ik even dat ik hem erin krijg. Hè? Nou, dan gaat hij weer, jongens. Dan zeg ik even dat ik een geluid fixen kan intussen. Net wanneer doe je het goed? Maar juster week hier, maar dat in het Fries komen. Ja, Fries, hè? Fries is helemaal prima. Juster week hier en Ja. toen week met je. Ik dacht, nou, het is hartstikke druk. Ik dacht, ik rijd wel in het dorp, maar daar ga ik nog spits van. Dan krijg ik een dan? conditie van 0. Dat is een goed moment om nog te werken. Ja. Dus na je computer kocht sinds januari, dus dat ding super snel. Ja. Ik google hier wat ik wil en nou, ik hoor het coronavirus. Je bent spits te voorzichtig. Je bent zo voorzichtig, dat is net een leeuw, hè? Nee. Die mensen zitten daar al lekker op flutten. Spannend? Ja, het is moeilijke tijd. Je weet niet waar je aan toe bent, toch? Nee. Gewoon afwachten, gewoon positief blijven. Ja, meisjes, gewoon afwachten en positief blijven, zei de man bij het kanarievoer onder de arm. Hè? Nou ja, gelijk toch? We gewoon lekker positief blijven, vind ik echt. Lekker Ja, een biertje dat drinken is ook- tussen en het draait vanzelf weer eens oer. Hè? Ja, dat gaat wel vanuit. Misschien wordt het wel even, maar uiteindelijk komt het altijd wel goed, joh. Dat kon Ja, ik hè? gewoon vanuit, is toch? Ja. Je mag even een bel houden, anders bel ik aan het zelf wel even niet. Ja. Anders bel ik aan het zelf niet. Je zit zelfs al op, je zit zelf op stand-by het apparaat. Ik het je. Zo nodig gaan Welk apparaat, joh? Ja. Maurice, bel even niet. Maurice of bel ik Maurice zelf wel even? Ik bel hem zelf in, dat ken ik wel, hè? Ja, Ik natuurlijk. zelf gewoon in België. Moet ik even zien, hebben we het ook nog? Ik zit een heel verkeerd apparaatje, joh.
Ik ben eerst hier, als je een kind meisje heb ik door. Dat is heel mooi. Dat kan je wel noemen als ik dat wil jammer dan, maar... De oude kroegbaas van de Harste. Wat is dat, jong? De Harste, is dat een kroeg? Ken je dat, de Harste? Jelle Klomp kan wel bij je. Ja, die bewijkbaar is. Nou ja, Bekend van dat zijn, is dus... Videoberoep starten. Nou, doe maar. Zie je, ik zit nog in het plafond trouwens erbij. Dan komt mijn telefoon hier zo light. Ik stel dat Jan Jelle aanwezig is. Het is een vlogger, Jan Jelle Klomp. Je kent hem misschien van die vlogkanaal. Jan Jelle Klomp. Ik bekend Zag je iets van in het, vlogkanaal, hè? Ja. Nou, weet ik eigenlijk niet van wie, ja. Daar vindt de mol op. Ja, maar nemen we nou natuurlijk net op. Bang, joh. Nou, is altijd zeer. We gaan even snel even een biertje drinken, toch? In deze virtuele vrijdagmiddagborrel. Ja, dat mag toch wat, hè? Als je net één keer meer... of iedereen is er wat tussen te werken. Dat is wel hartstikke saai natuurlijk, hè? Ja. Had je nog een suggestie? Want ik denk dat Jan Jelle Klomp net opnemen gaat. Dan mag er Maurice maar een bij, denk ik. Oh, sorry. Dat is een aparte lach. Nou, die is Hamming, jong, toe. Ik bij hem gewoon op, ik heb iets kijken. Maurice Hamming, jong. Had ik een vlogkanaal trouwens. Ik zit echt super dik in de vlog zien in Friesland. Ja, daarom. Huh? Zullen we dat meer? Ja, dat vind ik Zacht, hè? wel leuk. En Miel kan ze ook wel bij Ja, we kunnen Milan ook wel bij, jongens. Nou, maar zo zien is Ja. Maurice ook al. Goeiedag, Maurice. Hey, werkt hier niet? Ja, bij mij werkt hij wel. Ja. Bij jou? Ja. Hè? Ja, het ken gewoon. Ja, het geluid gaat over de telefoon inderdaad. Ja. Dit zijn allemaal technische dingen, Maurice, die ik nog niet heb opgelost. Dit zijn allemaal nog technische uitdagingen die ik hier heb. Ja, hartstikke mooi. Maar zit je ook aan een borreltje of niet? Of zit je ook aan een borreltje of zit je helemaal in quarantaine? Nog niet, bijna aan de borrel. Ik moet even een klein overlegje en dan werk moet wel doorgaan, hè? Ik bedoel, ja, als ZZP'er moet je wel. Ja, nou jongens, dit is Maurice Hamming, ZZP'er uit Drachten. Die, op het moment, ik word rustig. Heb je het rustig? Ja, iedereen belt af, hebt af, Ja, mailt hè? af. Ja, want jij hebt ook nog een baan volgens mij bij een onderwijsinstelling. Ja, dat is ook niks, pand is dicht. Dus er mag niemand meer de hand zijn. Nee. Nee, inderdaad, de Hans Hogeschool inderdaad. Daar zit je, je zit, wat doe je dan? Zit je gewoon de hele dag thuis of wat doe je? Ja, nu even niet, dan even ergens heen. Maar de rest is thuis zitten. Het is niet anders. Nee. Vind je het vervelend of kun je er wel een beetje tegen? Oh nee, ja, op zich, er is altijd wel genoeg te doen, maar het is leuker als je gewoon even op pad bent. Oké, ik hoor je wel iemand die zegt inderdaad van, geluid is poer min. Je bent heel slecht te verstaan, hoor ik hier. Maar dat, Ja, ik praat ook Nederlands, misschien is dat het verschil. ja, dat kan het ook zijn inderdaad. Inderdaad. Misschien ook bij deze andere microfoon even houden zo. Bij deze hele mooie. Ik had je ook wat bij de wat andere microfoon. Ja, ik heb nu wel oortje microfoon en de gewone, maar... Nee, dat ligt aan jou, Oh, hoor. ja. Wat is er nog? Ja, het werd wel wat loerder. Het wil wat loerder? Ja, dat komt. Ja. Ja, ik weet al waar het van komt. Ik heb je namelijk. Ik weet al waar het van komt. Ik moet het maar in de bij horen. Ik zal hier even een constructie maken dat je erbij kan houden. Zo. Filip, dan was er net nog een ding begint te lopen, hè? Zo. Oh, dat is een banaan, hè? Ja, pak de banaan maar. Zo, nou, nu moet het beter gaan. niet inpluggen in je computer dan? Geluid van- Nee, ik heb namelijk mijn telefoon heb ik aangesloten via een USB-C kabel. Direct in mijn laptop, zodat ik überhaupt het beeld kan laten zien. Maar ja, daar heb ik dus geen... En ik kan het geluid via dat systeem niet overzetten naar OBS. Maar goed, dit wordt een heel technisch verhaal, dit. Ja, ik zoek echt een kap met technisch gelul, joh. Misschien hebben we... Ja, we moeten even soepen. We moeten net lullen over de technische dingen. Dat lossen we volgende keer weer op. Ja. Toch? Ja, dus je moet toch iedere keer wat leren. Ik bedoel, waarschijnlijk zit je nog een paar vrijdagen thuis voor de borrel. Dus Ja, als ik aan het borrelen ben, dan leer ik vaak heel weinig. Dan is het meer gewoon een beetje drinken. En dan, ik mag niet flappers tegen het toestel houden, zegt Mr. Gloemen. Ik mag niet flappers. Dat vind ik ook mooi, niet flappers. Dat is heel warm hier trouwens, hè. Ja, dit is wel mooi, wat dit is wel een het mooie nieuwste vraag. nieuws in Drachten, zei hij. Maurice, wat is het nieuwste nieuws in Drachten? Vertel eens. ik heb geen idee. Ik was met anderen. Ben je nu in Drachten of waar ben je eigenlijk? Nou ja, wie kan wel even vragen? Ik ben er...
Hoe is de coronasituatie in Dracht? Wat Ben er prettig mensen met corona? nadeel van de buitenkant. Ja, maar Maurice is nooit in zijn Huisterveen. En hoe is het in zijn Huisterveen? Is daar nog wat te beleven? Of Het is wel rustiger op Fred. of is zijn Huisterveen inmiddels al weggevaagd door de ziekte? Kan ook, hè? Dat er niks meer is. Nee. Een soort van Walking De Dead-achtige fiets hebben situatie. mensen rond hier. Nee, oké. Nou, Maurice, even, hè, dat je even opname in ieder geval. Ja. Hè? Dan, Ja, precies. Dan kun je dit mooi even detten. ja, Succes zeker. nog even daar. Nou, dankjewel, hè. Jij ook succes in zijn Huisterveen, hè? Yo. Oké, hoi. Yo. Zo, klaar. Nou, Hey, Maurice Kijpen even, direct, hè. Jack. Wat zei het? Kijpen, Huringen direct. Kijper Huring, Gutte Maat, Iderek. Waar zit er inmiddels al een bierke? Waar zit er thuis nog echt even om die virtuele vrijdagmiddagborrel? Dit is nog niet zo virtueel, want ik ga gewoon echt flesje bier in de hand natuurlijk. Wie het maar virtueel, hè? Dan hier moet ik in Pine Holle. Ja, is nooit wat weest. 99 is nooit wat weest. Die man die is positive 99, maar dat is tot een negatieve uitspraak. Mag ik een shout-out naar Boze Boris? Waar is Boze Boris? Ik denk, Jawel. Waar kom je me Mag al er in maar bij wat op. trouwens? Ik ben niet nieuwsgierig, maar wel alles weten. Nou, ik ben opgegroeid in Veenwouden. En Bart die is onder de zwemmer opgegroeid. Die is ontstaan in de zwemmer bij de Westerheen. Dan ben ik uit Wijtrok, uit het drek van de Zit zwemmen. nou in wat channel, even een video, maar geloerd hoop ik. Hoe maar geloerd Ja, hoop ik. wat... Hartstikke nog wat en het. Wat een belmerking, maar die hing ik even op. Oppakken. Zo. Ik ken nog even net, hè. Wat zei je toen, Bart? Zei je wat je mee? Ja, ik weet niet of er nog wat hast nog voor een startje. Nou, genoeg jongen, ik ga je de wereld hier. Ja, wie hebben net man? Ik ben nou even bezig. De belt Is niet. Kimberly is ik met de leid, ja? Kimberly is wat let, die is wel onderwijs, denk ik. Ja. Kimberly werkt nog Ja, even die is altijd terug, onderwijs, dat joh. vorige keer ook al zo. Ik ging nog een nobeltje, zei die. Dat is echt wel lekker. Ja, Ja, Ik lekker. ga nog wat. Weet je wat, ik sta even een filmpje in en dan pak ik er even wat oors erbij. Hey. En een speciaal drankje. Zie je? Ja. Oh, dat ik dan genoeg van. Lekker, man. trouwens. Maar dan kies ik nog. Nou, helemaal Ja, wat die vast kan in wel Nederland. die staat ook nog wel in muziekje. Ja, ik ken Emiel Hoenekap. Ik ben instart, ik pak even een drankje erbij. En dan zullen we even weer dat Emiel ook te bereiken is. Hè? Nee, ze werkt op zout. Kijk, jongen. Best. Nou, daar komt hij hoor. Een vrouw, we gaan nog wat vrouw krijgen ervoor. Maar juster week hier, maar dat in Fries komen Ja, Fries, hè. Fries is helemaal prima. Juster week hier en Ja. toen week een beetje, ik dacht nou, het is hartstikke druk. En ik haait hem Emmen en Ben en zo, gezellig een beetje te watskippen. Het liep mij net zo verstandig. Nee, hou je er zelf ook rekening mee, want er wordt misschien een beetje aanstaan hoor, maar hou je Ja, er rekening ja, mee? ja, nou daar houden we het dan al, ja. Zo, Orenmeter, ja, ik weet het, orenmeter, ja, we gaan meteen testen, hè? ja, ja. Maar hou je er Ja. rekening mee of niet? Ja, ik houd er rekening mee. En ik kan wel zeggen, ik wie bij het kruidvat. Ja, En de mensen bij de kassa mooi afstaan hadden. Hè? ja. En er binnen wat meer dingetjes van. In een winkel, dan pakst wat, efficiënt. Oh, dat maar net. Nee, Dat is echt niet zo goed. Nee, Dus hij ik ga beet- juist hij- bij de hij- hand. Ja, hij het beet houden bedoel je ook. Ja, Ja. ik ga juist met handjes op een reg. Ik denk. Ja, dat was aan het denken, dat zijn Ja. allemaal dingen. Maar ja, we willen maar zijn, we doen ons best. Ben je er benauwd voor of niet? Ben je een beetje benauwd of niet? Nou, benauwd. Ik vind het wel een beetje angstig. Het is, alle mensen hiken het haar, Ja. maar dat was net zo denken. En ik heb ook nog een lekkere tuin, dus daarom had ik de tuinbroek aan. Oh, En maar ja, ik ga nu in de gaten, ik ben echt een beetje een risicogroep, hè. Dan ben ik 23. Dus dat denk ik, ja. Dat is voluit. Ik Ja, denk aan je dat ben ik wel. 1000. Dus Huppakee, ja. Ja, nou. Daar ben we. Ik Ja. die is rap, ik ging die titel ik vind het algemeen wel de meeste wel positief is, hoor. Nou, die vrouwen inderdaad, Die, wel ja. Ja, die zijn bijvoorbeeld in de tuin en hè? En had ze gelijk Ja. natuurlijk, ja, een beetje de tuin in. Ja, nou ja, voor mij is kijk, zei hè. Ik denk ben op dat- dit moment- ik wil op dit moment ook, nou ik ging toevallig ik dan deze week 10 hier ik wel een opdracht, maar dat hier ik gelijk te mij
coronavirus, want ik moest veel meer bij een squallen in Ljouters voor een documentaire voor NPO 2. Die het uitkomt, get je nog had ik bijvoorbeeld 0. Dan kom ik echt op een 0 uit. Dat is echt net best. Maar ja. Ja. Ik weet niet, ik ga heel slecht internet hier, Bart. Kom ik hierachter. Het is net best. Maar het zegelt dan weer een keer bij België. Kan gebeuren. Ja, jong. Hij toen Ziggo, jong. Nou, Ziggo hier in deze rommel. Ja. Bart die zit in Ljout natuurlijk. Ik zit in het boetengebied. Bart die zit in Ljout. Die had natuurlijk dat glasvezel gebeuren. Ik zit er bovenop, jong. Ik zit boven Ja. op het internet. Dat hadden je natuurlijk net. Ja. Maar, Het gaat wel trouw, het gaat wel trouw. nou, we kennen wel eens weer dat... Maar goed, ja. Bart, Kimberly is al Nou ja, tussen. Ze zit boven, maar het lees je aan via internet. Oh, oh ja, tuurlijk ja, jong. Ja. wees jong. Nou, we zullen hier alweer eens even hier alweer niet in België kennen. Ja, ik zal even zien of... Ja. Waar zei je toe? Emiel zei je toe, hè? Zullen jij dat die... Ja, dat woonde onze reaguurders graag. Oh, hier zei het hoe inbellen via WhatsApp-video, zei die hier. Nou, die kan ik wel in België dan, want ik wil in vrede blijkbaar. Nou. Nou, hier in België, ik bel je gewoon. Ik zei, Hoor ik het al? Ik ben benieuwd dat we nog niet voorkrijgen, maar... Je ziet altijd meer lampen trouwens. Mooi lampen hier. Hè? Alleen de afwerking wat minder. helemaal niks joh. Nou, ik weet niet waar het is, maar... Waar net op. houden we ervoor? Waar gaan we ervoor? Waar neem je nou net op? Waar nemen we het op? Nou, dan de volgende maar. Nee, die nemen we net op. Nou, dan gaan we verder. Dan zullen we even zien bij deze. Even zien. FV, kan je je microfoon ook wat luider zetten? Je bent erg zacht. Je maat is duidelijk te horen. Groet Jan. Nou, ben ik weer te zacht, denk ik. Wat verdikkie. Oh. Nou, zit even zo. Dit was. Een videogesprek. Nou, dan mag je beantwoorden, denk ik. Zo. Nou, nou krijgen we hier een video. Hier, mag ze even zien. Dit is mooi. Dit is mooi. Maar zien, die had hier een alfa beker. Nou, proost, hè. Kijk, we zetten je een Waar hebben we je jong? Ah, goeie. Wij hebben het genoeg, hier. Sjoerd het Gautum? Sjoerd. Oh, Teertsen. Och, jongen, Teertsen. Oh, ja, joh. Waar is die? Teertsen. Ja, er was nu nog één film, maar dat Tennis, wat is dat? Tennis. Ga ik naar Duitson? Oh, Brix. Ik ga nog een leuke kijker hier, joh. Wat filmen nooit Duitson? Hè? Hoe viel die nou? hoe ik me viel, ik viel me best. Oh, oké, nee, mooi. Nee, het is misschien best leuk of zo, daarom, ik weet het net. Ik ben de ding om eens meer erop te maken. Hè? Ja, dat is ook wel weer, ja. Nou, proost, hè? Proost Sjoerd. Proost, hè. Proost, Sjoerd, jongen. Hij heeft een mooie liter erbij. Wat is dit? Ja, een hele liter, hè. Ja. Maar best alleen bezig of best gelijk begonnen? Dit is de eerste. Nee, dat is de eerste regering is vooruit zien, hè. Maar zit nog thuis vanwege het werk of zo? Of, Ja, ik zit dus ik kom een soort bij in het ziekenhuis naar mijn tandartsen en dan kijk ik momenteel helemaal. Zo, bij ziekenhuis en tandarts, wat voor werk doe je dan? Nou, ik zit in implantologie. Ja, ik adviseer kaakchirurgen en tandartsimplantologen. Oh, oké. Maar toen komt ze normaal gesproken in de prutto bij ziekenhuizen. Ja, Maar nou, ja, daar ben je nou natuurlijk net meer welkom. nee, dat is helemaal gebeurd inderdaad. Ja, dat snap ik, ja. Ja, Ja, maar en dan- alleen nog geworden putjes, dus wat formaties wel. ja, een beetje afwaarts hoe de situatie verder. Had er wat kijken op? Wanneer, ja, 6 april gaat het natuurlijk in ieder geval zijn dat eerst alles stil lijkt, maar Ik verwacht dat het nog wat langer wordt. ja, hè? Ja. Ja. Nee, Ik dat denk denk dat ik het, wel. ik hoop dat ze het nog misschien een week opbrengen. Dan gefaseerd wat hier besteld, maar ik heb geen idee. Maar kerst er wat door? Dan Een moet je beetje... onzekerheid in hebben. Ja, snap ik. Maar kerst er een beetje oer, een beetje tussen zitten of gaat het een hekel om? Nou, op zich gaat het wel goed. Ik heb ook 12 iets bij, dus die moet ik ook wat lezen aan. Dus ik ben een part-time leraar. Oh ja. Mijn vrouw die werkt in de veiligheidsregio, dus daar komt ook nog. Ja. Is ik drokker nou dan? Veiligheidsregel? Ben je dan drokker nou of net? Geen idee. Ja, GGD. Ja. Dus Ja, die gaat want het u- zeker wel doen. Ja, uw zoon moest ik inderdaad. Die moest, die moest eerst naar het consultatiebureau daar volgende week. Maar dat werd dan ook telefonisch werd dat, al volgende week. En dan bij ze blijkbaar gewoon even. En dan, normaal was er dus heen. Ja, En nou dan bel je eens even. Nou ja,
Prima. Maar klaar. Dus Ja. die had nog ook een auto. Ja, zo, ja, snap ik, joh. Ja, maar nou is het weekend, nou. Ja, als je heel de thuis bent, dan kun je net echt meer het verschil tussen een weekend en de weekend net meer echt, hè? Nee, ik viel het verschil echt net echt meer inderdaad. En wat dat betreft is voor mij elke media is waar meer op volgen. Ja, ik heb maar alle dagen maar live, jongen, alle dagen, maar gewoon elke dijborrel. Oké? Dat is goed drank opzet. Dan help je de lokale slijter weer nog. Dus we kunnen wel eens eruit komen, maar ze nog niet. Die hadden een drankprobleem. Want thuis zetten die kratten bier, de laatste jongen, de hele tijd en wat hij gekost ervan. Dus ja, in de tuin. Ja. Moet houden. Hè? Ja, zeker. Nou, hartstikke leuk als er even weer is, dat Sjoerd. Ja, niet. En de volgende keer bij Teets, en dan zeg ik even, ook wel beelden met sturen kennen dan. Want van mij, ik ga die wel opnemen, dus ik ga ze nog wel ergens in die beelden. Was ik graag gaan of zo? Want, oh. Dat kan wel, hè? Maar tak hem niet meer weg, hè? Hè? Ja, tak me. Want wie hier nou de al een keer won dan net? Nee joh, met 12 weer. Oh, nou ja, dan is het hartstikke even verzinnen, hè? Nee, maar dat vaak je gewoon. Maar je bent een mooi fut, nou. Ja, nee, zeker. Joh. Ik vond het weer ik zo bast als hiet die daar, of net? Dat weer echt van weer 40 graden of zo, man. Dat is smoren niet. Misschien kunnen we ook volgende keer in mei van Eduard. Maar we hebben mooie dag, Ja. hoor. We zijn de jongste. Kerst dus hoor hier trouwens om mij te doen, want Ja, voor de zeker. Altijd warm. Voor de Ja, hè? gezelligheid. dan hebben we het Zeker? Teetsen, hé, meestal lees je gewoon tot de kijker Teetsen, dat is van Keertsen. Ik met twee man even mee, maar dan mijn tennisracket, dus ik kan gewoon mijn tennisracket weer omslaan, hè? Ja, dat weet het idee. Maar als twee man nee, toch? Twee man dan Ja, 3 man. ja. Of 3 vrouwen. Ja, twee vrouwen kan ik. Ja, nee. Maar de gemeente net, dan dat maakt het er niks uit. Nee, het is altijd man en vrouwen apart. Oké. Het is dit hier weer medio augustus. Oké. Corona dienende. Ja, en dan augustus, maar het over vooral geweest op de 40 graden, dat is gauw fort natuurlijk. Maar ik wil hopen, ja. Ja, waarom heeft niemand een masker voor trouwens, zei die. Nou ja, we zitten hier gewoon al in apart, hè, in quarantaine al. Doe ze direct thuis toch gewoon short. Ik zit gewoon thuis, ja. Ja. Ja, ik dacht dat het gewoon eerst omdat we aan het drinken zijn. En dat drinkt lastig mijn masker voor. Dat wil niet wel. Wat zei je? Ik kijk aan haast leeg. Als het leeg, dan was het een pakken, jong. Hey, dan zit ik aan het niet staan, dan zit ik aan want ik kan zelf ook haast leeg. Maar het leuke is dat je bellen Ja, short. en succes, hè. Ja, dankjewel, hè. Doe ik. Hey, hoi. Beste Stuart. Beste, ja, Sjoerd de week kan bij het theater, jongen, hier in Wergen, in de buurt, ja. Ja. En die, Nou ja, met misschien kunnen we volgende keer in mei, want we Ja, als dat- team. ja. Maar wat er nog in bier eigenlijk, hè? We moeten eigenlijk nou niet in BH, ja. Dus we moeten Ja. in één persoon. Waar we maar eens mee doen in het theaterteam. In het Friese vlogger theaterteam. Ja, zo leuk werk, toch? Wat ze wilde met het pijltje op mijn gezicht trouwens. Zit maar het pijltje in je gezicht? Ja, jongen, ik ben zo'n voodoo-pijltje natuurlijk hier Ik dit. denk het wel. Ik probeer die in de neus te rijden, maar slag het net gewoon al. Zo, au. Heel Wat is bepaald. jullie mening over het huidige beleid van de regering, zei Gert Snijder? Nou jongen, Gert, op welk Jeetje, gebied? De regering die had het al droog. Ja, de regering had het erop. Wat is uw mening over het huidige beleid van... nou, een beetje de social distancing, zou dat mooi zijn, hè? Social distancing. Ja, nou, dat is toch... ja, oh, jeetje. Ja, voor mij is het op zich wel oké. Maar ja, ik denk dat we gewoon vooral denken maar om de kwetsbare groepen. Dus ik kan het zelfs wel vervelend vinden dat ik je zijn nou ja, wat rustiger rond wil maken. Maar ook al maar gewoon denken om de meesten die gewoon nog extra kwetsbaar zijn. Dus als toen zelfs voortgist, dan kennen we voor zwaar dat een kwetsbaar persoon dat die dan dat krijgt en volgens daarom oerlijdt, terwijl het misschien heel dan dat die is nederig is. Dus dat vind ik een beetje een lastig lastig iets. Maar ja, dan denk ik van, nou, daar ben ik het wel mee eens in dat opzicht. Maar ja, Hetzelfde is les van te gaan, terwijl een oren er deed om wat. nou, daarom ja, dat is een beetje het spannende erom natuurlijk. Dus ja, dan ja, ook als ik zei, wat is er? Hast du een appel? Ja, dat komt even niet intussen trooien. Hast du een appel? Mijn zoon die is heel gezond, die is al vast voorbereid. Ik denk, ik moet zo vol mogelijk gezond. Dus ik krijg dat er al een banaan gewoon. Ik moet zo gezond mogelijk eten, dan komt alles goed.
Rutme van Wieren, er was nog een corona achter die mij dat weer jacht. Ja, klopt inderdaad. Ja, dat jacht het veroordeelt je nogal. Dus ik kan me vast instellen met mijn camera. Dus het kan zo wezen dat ik in één keer weer in bad jacht zit. Maar het zit hier wel vakantie uit, zeg maar. Kijk, ik ben hier op de Bahamas. Huh? Ja, lekker. Ik mis het Lekker warm stikstofprobleem nu. Ja, dat stikstofprobleem, dat weer eerst eigenlijk natuurlijk te nice, hè? Door corona hier Ja, is het heel stikstof gebeuren. Die wel een stuk rustiger, een stuk relaxter, zeg maar. Ik had alleen maar het stikstofprobleem dan dit. Je was ja, het stikstofprobleem rekent je wat minder, had je het idee. Wat is dit? Happen? Nee, ik kreeg nog een stukje appel. Heel iets stukje appel wel eens. Oh, best genau. Lekker. Heerlijk. Inderdaad, ja. Nou, ik zal nou niet starten, want ik ga er weer wat dingen opnemen. Maar ik had het idee dat ik ze net echt broek. Dus ik zal nog wel even, we gaan nog even verder naar een man. Maar wat kreeg we? Nou, een Frommeske, een jong Frommeske die rond stage bij een basisschool, maar die zit nog echt thuis. En die besloot op een mooie dag tijdens het corona-debakel de loop te nemen richting Burgum. Nou, daar komt ze. Nou, best. Ja, ik ben hier in Bergen. Oké, maar is het nog heel rustig in Burgum maar net? Nee, hetzelfde. Hetzelfde, zoals de Vind ik oorstuk wel. altijd. Ja, Oost is natuurlijk altijd wel koegeltrot waar op in zitten, dus. Ja, het is weer nooit zo. Dat mag wees maar net wel, hoor. Nee. Maar hoe gaat het met mij, jongens? Ja, goed. Ja, was het een beetje vol? Ja, ik speel in de boekwinkel om te zien als er wel iets is wat ik in de wand lees of zo. Want wat is het normaal hier rond deze tijd? Op Thomas zit een beetje? Een squallen, stage rennen. Ja, maar dat is nog net erop. Nee, ik heb stage bij een basisschool, dus dat is compleet echt. Ja, nou, hoe nog verder? Ja, geen idee, een beetje tussen zitten. Ja, gamen, boek lezen misschien, wandelen. Ik dacht, ik ribbel in uit het dorp, maar daar had ik nog spits van. Dan krijg ik wat een dan? conditie van 0. Nou, dat is een goed moment om nog te werken. Ja, Ja, toch? ja. Maar is het al een beetje sad of denk je van... het is Ja, voor ik mij ben nu er al ook klaar mee. Ja? Ja. Ik wil wel graag weer naar stage. Of voor mij het wordt ook nog wel even toch? Ja, dat denk 5 ik wel. april. Dus dat is nog 12 weken of zo wel. Ja, misschien ook nog wel langer. Ja. Maar niks Ja. voor die of jullie Nee. wel? Want sommige mensen denken van, ik kan lekker in je tuin, maar goed, dat ben vaak Ja, de andere mensen. de andere wezen, ja, dan ben ik met heten, maar Ja. nee. Ja, het is ook wel een heel soort ja, om met mijn heid wat te helpen, maar Want je is ook op stap of zijn weekend of zo? Of zijn nee, ja, in de kate zitten bij vrienden, maar de burgemeester is ook op in de kate geweest, dat we Oh, daar ja? ook nog net mochten zitten, dus De burgemeester zelf in Delft? ja, Oh, bij alle keten in Burgum, dus net meer bij de keten komen? nee, Oh, dat is wel saai, hè? Net? nee, ja, dat is het hoor. Hoe ga je nog contact dan? Een beetje appen, een beetje, wat is het dan? Ja, het is heel druk op WhatsApp. Ja, hè? Ja, iedereen zit op WhatsApp, want iedereen zich verveelt, dus Ja, ja. Maar goed, dan komt dus ik zei dat dadelijk weer clear is, dan hangt het feest natuurlijk, hè? ja, dat zeker, ja, ja, ja. En wat zou je nog doen dan? Ik zou in de boekwinkel, als je dat... Een boek lezen, dus ik... Ja, boek lezen of iets creatiefs of zo. Ik weet het net, ik verzin ik maar wat. Hey. Oh, shit, ja, daar ben we. Nou ja, dat is Frans getroffen. Dus even in Burgum, hè, want daar heb ik deze week om even de meesten te vregen hoe het erheen leidt. Maar ja, dit Frans kan werken dus wat onder condities tijdens deze coronacrisis. Gaan we nog wat Ja, reacties? want Shenny die zei mooi CB famke. Nou, die kerst maar mooi famke zei die. Nou ja, dat ken je. in de jasboezen steken. Ja. Zijn wel winkels gesloten. BMX, wat een toestand, hè? Nu ben ik in het dorp net heel veel winkels binnen, dus ze volle keer ik net sluiten. Maar ik zeg ook in Burgum weer nog wel aardig wat winkels iepen. Tenminste, genoeg. Wie wel een man trouwens, die zich daar gewoon niet starten. Die wil voor de zekerheid, die ging nog dagelijks wel niet starten, die hier voor de zekerheid wel even kanarievoer kocht. Zo? Want? Nou, kanarievoer, dat kerst alleen bij de Pets Place kregen zij, dat kerst net bij de supermarkt kregen. Of dat ik het heel vraag Oh. Dus ja. Ik dacht hier hetzelfde op mezelf. Je smit in de greentuin. Hè? Of je smit in de greentuin. Dan kun je strooien, hè? In kanarievoer zit er net wiet shitjes in. Ja, dat parkeert ervoor. Ja, daar zit ik wiet inderdaad. Ja, daar heb ik wel eens een keer inderdaad proberen te groeien te litten. Ja. Ik dacht misschien een keer het daarom is, hoor. Nou, we gaan even een man met kanarie voor. Niet hamster, dat valt nog mee Oh, gelukkig. oké. Nee,
We hoeven niet te hamsteren. Ik denk dat de meesten op straat even vregen. Kom je hier vaker in Burger, maar net? Ja, elke Ja? dag. Wat zeg, want ik vreeg me nou, dan weer keer. Ik denk van, is die nou drokker of net? Of Nee, minder het is, drokker dan het normaal? is hartstikke rustig hier. Ja? Hoor. Het is uitgestorven. Oh, normaal is die vol drokker rond is die. Ja, normaal is het veel drukker. Nu is het echt leeg. Nou, hoe hard je het vol? Ja, gewoon doorgaan hè. Ja? Gewoon positief blijven. Maar heb ik wat te doen? Wat doe je? Ik zit momenteel thuis. Ik heb niet zoveel te doen. Oké. Dus dat scheelt. Maar net vol te doen, dan doe je echt gewoon niks. Of zit ik op de bank niks te doen? Of Televisie kijken, afwachten hè. Een Oh. beetje televisie kijken, een beetje de tijd dooien. Ja, maar dat duurt nog wel even, hè? Dat weten we niet hè. Het is spannend. Ja. Vind je het spannend? Ja, het is moeilijke tijden. Je weet niet waar je aan toe bent toch? Nee. Gewoon afwachten, gewoon positief blijven. Ja, hoe blijft het positief? Hoe doet u dat? Gewoon positief blijven. Gewoon, Oh, ja, gewoon positief denken, van genieten van het leven en gewoon doorgaan. ja. En hopen dat het snel overwaait. Maar zo zien het ook vogels thuis, dus daar houdt u zich ook een beetje van bezig? Of, Nou, het brengt je de dag door hè. Het mooie weer komt eraan en dan krijg je toch weer zomerkriebels. Ja. Dus een beetje in de tuin bezig. Oh, Dus, ja. ja. Ja, volgens mij veel mensen zijn in de tuin bezig, denk ik, hè? Ja, het is heerlijk weer ervoor hè. Ja, ja. Maar je merkt wel dat de winkels ook leger worden en alles. En het voer raakt op. En als ze dicht gaan, ja, waar moet je je voer halen voor de vogels en voor de katten? Nee. Dat wisten de dierenwinkels Ja, ook niet te katten kunnen vertellen. wel wat gewoon eten geven, toch? Jawel, maar ja, als alle winkels dicht gaan, waar kun je spullen halen bij de dierenwinkel? Kan je ze Ja, niet de meer... supermarkten gaan niet dicht, hoor. Daar heb je wel... Nee, maar die verkopen geen kanarievoer. Nee? Nee. Oh. Dus dan moet je echt naar Pets Place gaan of naar een andere Ja, dierenwinkel. zo, ja. Ja. Dus we wachten het af, we houden het eventjes Ja, is goed. voor Nou, gezien. bedankt, hè. Fijne dag. Hoi. Ja, hallo. Zo. Maar hier is er nou corona net? Hoe zit het nou? Want ik zei op in Facebook, zeg ik wat stingen dat er corona hier is. Ja, Emiel hier even onder de lijn hier. Ah ja, Emiel jongen. Maar dat zijn het, corona. Weet ik niet, ik zeg op in Facebook, er is iets met corona, zeg ik daar. Oké, dus zegt ze iets op mijn Facebook, iets met corona, Ja. en toen dacht toe Emiel had corona. Mhm. Zou ik het niet verstaan over het algemeen? Ik zie wat. En dan koppel ik het onder oor niet en dan ben ik al... dan haak ik even al een conclusie lutsen. Wat zei ze? Ik zeg, dan haak Wat zei ze nou ik weer? dan haak ik al een conclusie lutsen. Ja, dat is wel heel snel. Ja, nee, zeker. Maar er is niks mis mee, toch? Heel snel in die conclusies, dan lijkt ze wel een racist. Nou, dat denk ik niet, hè. Want du bent gewoon... ja, maar het ken je wel... Ja, maar mag die racistisch bejegen je dan? Dat valt wel dat... Nee, dat doe ik rekening mee, toch? Ja, misschien een coronapatiënt is misschien... zien we er gek wat... ja, het is... ja, maar ja, net een ras, hè, meestal die corona had. Oh, wat je? Ja, ik ga een telefoontje, mag ik hem pakken? Ja, nou, pak hem maar. Oh, best jongen. Nou, dat wie ik weer. Ja, inderdaad, nee, ik zei wel op Facebook voorbij komen, maar ik ga echt inderdaad, ik ga er via de zoom, want dat weer een heel filmpje, ja, dan mag ik daar wel heel veel van zien. En er is wel een nice in werk, dus. Ja, maar dat is ook wel een beetje clickbait titel, toch? Ik kan me er iets van herinneren dat er iets op stier. Maar Ja, ik toch? probeer het Misschien achterhalen, clickbait of maar... zo. Ja, clickbait. Die maar zak kent natuurlijk, hè. Even zien, wat ga ik hier nog meer hier in de handel? Ik ga hier nog meer filmpjes meesken. Ik zal eens even zien dat ik er dan weer, dat was van korte duur, zei die. Ja, dat is toebaar, dat zei ze toe wel, hè. Ja, dat ben ik, jongen. Inderdaad. Ja. Nou, ik zal even een man, ik doe even een langere instart meesken. Dit is even een lang instartje dit. Misschien klap ik hem er ook wel tussen 2 minuten met deze man. Die had een heel verhaal, die had een goed pensioen. Die had ik sinds januari een nieuwe computer. Dus je kon alles heel goed googlen, die zei je. Dus hier zit er bovenop. Deze man. Ik ben benieuwd, joh. Wat doen ze daar? Wat doen ze daar? Liedje van Hoenekop van het straatbeeld van vandaag. Ja, dat zou iets dat druk joh dan, of zo? Ik heb geen idee, ik voel het wel zo druk. Ah, de Hoenekop. Ik ga hem nog jet in smelende hoes bliksem. Dus ik heb lang niet, dan wordt het smelende hoes optreden. Nou, wel. Nou, ik stap even deze man in. Dan pak ik zelf even een bier, want die van mij is inmiddels leeg. Ja. Ja. Ja, die geeft net een squallen ding. Nee. Nee, toch ook al. Nee, dat is nog Nou ja, we hoeven naar meer naar kwallen hoor. Wat zei je al? We hoeven naar meer naar kwallen hoor. Wat dan? Wie? Oh, wie met z'n beiden? Ja, Wie nu. ben oud en wie is genoeg? Och. Ja. Oud genoeg in elk geval. Wie is wie? Dit Ja, nou de wie komt maar die heren. Maar hoe gaat het met jou, meneer? Ja, goed. Ja? Oh, je bent nou aan het opnemen? Ja, ik moet opnemen. Best. Ja? Ja, ik ben gelukkig
om het over dat virus net te houden. Gedeeltelijk dan. Maar goed, ja, ik maak het oorklapje. Ja. Ik ben straks zo'n een visje. Ja, hè? Ja, mijn dochter is momenteel, ja, die is momenteel bij huis. Ja. In verband met, toen nog, weet je dat, oorspontigheid. Maar goed, boeten dat. Ja. Die wie wat heel. Ja. Mijn vrouw die wie echt een beetje heel. Nou, die ben we onder beter naar hand. Ik ga wat spul voor hen ophellen. Hot coldrex en ach, neem maar op. Al die dingen die helpen in de verkoudheid en voorhoofdhalte of bijhalteontsteking. Ja, Dus daar op en ze zijn beide onder beter naar hand. Mijn dochter is alweer boeten, dus dat gaat alweer aardig goed. ja, maar toch nou, misschien ook even wel onder dat virus. Zag van, oh jee, nou is ze ziek aan, had ze een... Nee, daar steen ik daar net bij stil. Zo, wat er om die hennen gebeurt, ja, het is jammer, maar het is jammer dat die mensen dat dan krijgen. Dan, het is de enige manier, dan hadden ze dat toch misschien in een onveilige omgeving opruimen. Ja. Ja, en wat doet er dan? Kijk, geen idee. Maar ben we nog in een onveilige omgeving of is dit verder veilig, denk je? Ja, nog. Ja, Sabine bijvoorbeeld, mij naar. Ik zeg alleen maar, nou ja, versteer ik wel Engels dat ik. Keep distance. Oftewel een beetje afstand houden. Oh, je praat je zei dat in het Engels? Oh jawel. Keep distance. Keep distance, afstand houden. Maar goed, om een lang verhaal kort te maken. Ja, je moet een beetje, als je daar een beetje om denken. Ja, Mark Rutte had zijn best ook niet. Geert Wilders had zijn best ook niet. Dat hebben we al gejat voor de televisie. We moeten maar even zien hoe het rent en zeilt. Satie zei, ze kent het nog wel eens een jaar rond door hier. Ja. Nou, ik hoop het net. Nee, dat hoop ik ook. Nee, maar, lang, hè? Maar wat denk je, worden er nog meer maatregelen na? Komt er nog een zogenaamde... Nou ja, je praat een beetje Engels, dus komt er nog een lockdown? Nou ja, dat hoop ik al. Ik hoop, als die lockdown er op de korte termijn is, weet ik niet. Zoals ze maar eerst maar even, zoals ze ben al bezig met een vaccin. Alleen ze moeten hier vinden die het 100% zien die deze corona werkt. Ja. En zo, ik ga nou ook een ding van in de keel, voor de keel en voor nou ja, alle voor het smaten. Van die soort fisherman friends. Ja. En, maar goed, zoals ik al zei, ik ben verder gezond, maar ja, we maken maar even om als je goed het rijdt of zeilt. Zo, met deze temperaturen, dan bloedt deze virus nog. En dan komt er nog meer in openbaring misschien, tenminste dat zeiden ze. Als het nou aan 30 tot 22 of 24 of 24 graden wordt, dan gaat het voort, want daar kan die virus net over. Nee, dat moet hieter worden. Dus ja, dat ga ik lezen net op internet. En we hadden ook al te jaren kregen via Rutte of via Geert Wilders. Dus ja, en de rest mogen we maar afwachten. Dus ja. Maar ik ben wel goed inlezen in elk geval. Ja, we horen het. Ik ga een computer. Dus, na je computer kost sinds januari, dus dat ding super snel. Ja. Ik google hier wat ik zeggen wil en nou, ik hoor het coronavirus. Dus ja, het is een hardnekkig ding. Ja. Dat zit ik je vertellen. Nou ja, dat weten we met z'n allen al wel. En dat die hardnekkig is. Ja, zo in Italië wel verteld. Ja, in China ben ik volgens mij meer dan 3000 mensen die het overleden ben er. Italië ben een hele grote overleden. Ja, in Nederland, ja, ik weet dat correct, ja, meer dan 40 of 50. Ja, maar goed, ja, het is al je spietig en ja, we moeten met z'n allen erom denken om dat te voorkomen dat er nog meer komen. Ja. Dus eigenlijk, ja, ik zou net weten wat je eigenlijk om toevoegen maar. Nee, nou, dan ben ik klaar. Dus ik denk dat dit belangrijk duidelijk is toch? Ja. Nou, zo, daar ben we. Ja, doe eens een telefoontje, Emiel. Hè. Wie is er even bij wij natuurlijk? Ja. Zit er al een bier of net? Nee, nog net, joh. Of mag er nog even aan het werk? Want ik bedoel, ja, du bent artiest natuurlijk, dus al optredens die ben verdienen al...
Klaar. Ja, ik moet voor Jacco een soort livestream ding maken. En ik ben al even aan het pielen, maar Oh, doe ik al. ja. Ja. Dat werkt al, ja. Wat dan? Doe maar zoals iets live doen of zo voor Jacco of zo? Nee, ik doe meer even een soort DJ-set, wat plaatjes draaien en zo. Nee, Oh, ja. een leuk idee. Dan moet ik even net. Dan zit ik ongelooflijk te klooien. Maar best laatst failliet dan net? Maar laatst uit bij de bijstand of... Nou, ik ben aan het schilderen nu. Het schilderen met thuis of... Ja, ik kan draaien schilderijen maken. Oh, zo'n, ja, drie luiken. Dat hier ik was jongen op Facebook inderdaad. Doe best om het schilderen. Doe best hoenden om het schilderen zeg ik. Ja, en een kast. En een kort. Nou, hoe bevalt dat? Ja. Nou ja, hartstikke mooi. Ik wist net dat ik het in hier. Maar ja, dan kom je weer op al je nieuwe... Dan ontdek je weer al je nieuwe talenten. Ja, inderdaad ja. Ik kom een beetje, mag ik het En zeggen? ja, ik zal van een jongen zet ik zijn film kan lijnen en dan moet ik ze veilen en even zien wat dat op smee. Ja, inderdaad ja. En dan gewoon voor je eigen goede doel, zeg maar in eigen bankrekening. Wat zei het? En dan voor je eigen bankrekening, zeg maar. Nee, net voor een goed doel, toch of zo? Ja, nee, ja, het goede doel, dat ben ik zelf in dit geval. Ik bedoel, ik zit helemaal zonder werk. Ja, maar hier speloptredens dan daar aan Tiert of... Nou ja, ja, zeker, maar vooral ik komende tijd, hè. Er zit vooral april en mei zo'n heel drukke baan. En nou ja, dat is toch een beetje mijn breed, hè. En ik merchandise die we dan verkeerd bij optredens. En nou ja, meer projecten. Ik zoek voor de slachtenmarathon ook van alles doen. Het zit nog ook op losse schroeven. En ja, het is allemaal kommer en kwel, hè. Ja. Maar ja, ik had gelukkig net een onderneming wat een prettig yield kost dat ik net bezig ben. Hè? Dus ik haal alleen mijn hypotheekje en per rare auto's. Je hebt grijs kenteken en je belastingvrij. Dus het was net al te hege kosten gelijk, zeg maar. Nee, en ik hou er altijd wel een beetje rekening mee dat we een beetje in een onwisse branche zitten. Hè? Ja, maar die... Als er nou wat fout valt, ik had het zelfs ook op mijn perenopdracht. En ik zoek bijvoorbeeld vorige week zoek een beursfilm in de WTC. Maar ja, die komt ik net weer waarom tegen dan. Die centen, die ben je kwijt. Die centen ben je hem kwijt. Wat voor centen? Nou, die centen die was barren zo'n van die video die we maken zo'n van een beurs in het WTC Expo. Nou, die beurs komt tegen het weg. Wie dat toevallig de werkparade? Nee, de beursvrouw. En ik business contactdagen, zo'n werkfilmpje, maar die business contactdagen die ik net troffen zelfs. Nee. Of ze moeten de C verhoren voor corona, de business corona dagen, maar ik denk dat er heel veel verleid van is. Nee jongen, dus ja, dat is een beetje jammer alweer, maar ja. Ach, we slaan er wat doorheen. Ik zit wat meer met die webshop zo aan de slag. Ja. En ik hoop dat we binnenkort dat ik weer wat huiskameroptredentjes maken en dat het zeg maar ja, dat de regels weer een beetje verzwakken, wist je? Ja, ik snap het, ja. Maar ja, 6 april hebben we nog... 6 april is nou natuurlijk de eerste datum, maar ja, de vraag is natuurlijk van... wordt het dan weer vrij, jongen, alweer? Ja, nou, ik hou er al rekening mee dat we dit hier net meer een groot festival spelen kunnen. Geen 1000 of 2000 man binnenwandelen. Dat is net zeker natuurlijk, maar ik zeg dat zou wel gebeuren. Ik zeg dat zou net gebeuren, zeg maar. Nee, snap ik inderdaad, jongen. Nee, maar dat is dan een flinke inkomsten. Want inderdaad, wat zei het zal rond die tijd kan wel gebeuren, maar qua festivals en dingen, dat gebeurt meest in de zomer vanzelfs. Scootjesiel, ik noem maar iets. Ja, maar festivals in het heel in je trooi. Oh. Dus dat valt ja, dat is niet meer, dat is tentfeesten, dat is net meer seizoengebonden. Ze zetten daar gewoon van die warme luchtblazen in. Ja. En het is zo koud is je wel rek net meer, dus dat scheelt ook wel. Maar wel het in zijn tentje. Ja, nee, was het ook wel heel koud. Maar zo zei het vanzelf warm als volle meisjes erin. Maar... Nou, dat denk ik niet. Oké. Maar hoe is dus, wanneer is die DJ-set dan? Hè?
Maar ik is die DJ Ja, dat set, ben ik man. ook met man. Ik moet het nou opnemen al. En dan ik ren gewoon te klooien met van alles. Doe maar het opnemen. Doe maar nou. Ja, Oké. ik moet het even opnemen en dan opsturen, zeg maar. Ja, zo ja. Oké. Nou. Maar wat bist toen nou aan? Dan ben ik live on stream? Ja, Of, live op stream. Ja, ik ga een soort van vrijdagmiddagborrel ook maken. Een virtuele vrijdagmiddagborrel. Normaal zit mijn Bart altijd rond deze tijd in de kroeg. Maar goed, dat kennen we even net. Dus ik denk van dan doen we het maar gewoon live via YouTube. Hè, dus Ja, oké. Maar is er nog een aparte webcam ervoor? Of is dat een camera? Ik had er net een apart. Ja, ik had er wel een apart. Ja, apart. Ik had er in ieder geval een webcam voor, ja. Apart net per se. Het is gewoon een Logitech webcam. Ja. Oké. Ja, dan moet ik dan ook maar even halen. Maar neemt ze het nou eerst op dan en dan stuur je het naar hun tafel of zo? Doe ik het eerst ook wel op. Is het echt live of is het zeg maar semi-live? Nou, nee, net echt live. Ik neem het op. Ja, er wordt net in knipt. Ik neem het gewoon op Ja, en dan... nou dat is prima toch? Ja, toch. Dan kan je gewoon terugsturen toch? Ik bedoel, dan kan je gewoon zijn starten. Ik sta nog even aan ik sta nog aan een fragmentje in. Maar een man uit Hudegriep die bijna maar staat ontvlucht. Omdat er daar eigenlijk niet meer uit mij, maar die neemt de achteringgang. Of achteruitgang. Die neemt de achteruitgang. Zie je, kijk, zij instarten, dan ga ik gewoon van tevoren opname. Dus in principe hetzelfde eigenlijk. Dus ik start met een filmpje in. Oh, ik denk er nog jongen bliksem. Dat is corona. Nee. Oh, nu live. Ja, ik ben wel ziekwijs, jongen. Dus voor hetzelfde... dat wordt toevallig. Nou, ik start... nou show die. Ja, ik start even een filmpje in. Tegen, Ik start even een filmpje in. Daar gaat hij. Wat is het? Beer? Binnenpoort. Berenpoorn. Hij op berenpoorn. Ja, binnenpoort. Ja. Zou je wat vragen mij mevrouw? Wordt er maar wat denken. Ja, inderdaad. Ja. Hoe gaat het met jou? Goed, goed. Ja, hoor je ook nog een beetje vol? Ja, ja hoor je. Dat is wel man. Hoor het jouw bord in de besnijing? Nee. Nee. Nee, ja. Ik kleur in deze maar wat. Ik ben gewoon kleur. Wat kleur je? Wat zei je? Zet ze met die bij de tafel tellen, dan kun je kleuren en dan ben ik Ja, vrij. maar jou nu met oude draad ben ik de kleuring. Mooi kleur je als die hele dag. Ja. Wat mij hoort, hè? Ik weet niet, kleur je ook? Nee, zit ze net. Je kleur je net? Ik heb niet veel waarin krijgen. Hè? Ik heb niet veel waarin krijgen, hoor, ja? Wat doe je nog heel dagen dan? Even computer, hè? Puur. Computer in? Ja. Computer, ja. Nee, speeltjes Achter waar, de hè? computer. Klaverjassen. En wat voor speeltjes doe je dan? Klaverjassen. Sorry? Klaverjassen. Oh, klaverjassen. Alleen maar klaverjassen? En dan even wat net even en dat de rest. Oh. Nou, zit er nog wel eens wat op? Nou, nee, dat is hetzelfde. Ja? Wat dan? Zo door corona, hè? Ja, dat is ook corona weer, ja. Ben je er al een beetje sad van? Nou, een Ja, beetje. de dijk weer horen knap op. Sorry? De dijk weer horen knap op. Ja? Ja. Ja, want we krijgen al die regeltjes. Dit maken we net met baan, dat maken we net met baan. Nee. Wat zijn er nog? Je bent de hoes bij? Ik ben in Bennemerstad, wie maakt wel in een hoge brug, wie mij nergens Oh, omdat natuurlijk je meisje die mij daar natuurlijk net van boeten en dan naar binnen. en dan- wie mij net aan de voordeur, wie mij net, wie mij niks, wie mij net het eten wordt voor de doordeel zet. Maar je bent in Bennemer staat? Ja. Maar je bent open. Ja, ik ging er achterdoor uit. Nee, ja. Ja, ik heb een scootmobiel. Maar ik kijk naar een fiets, en ik kijk naar een auto, maar die scootmobiel krijgt er net mee in en net mee uit. Maar die meisje vertrouwt en dat je eruit ging en dat je dan misschien nog iets meer bent dan Ja, niet. jongen, je bent spits te voorzichtig, je bent zo voorzichtig, dat is net een leeuw, hè. Nee. Die mensen zitten daar al lekker op sluiten. We Nou, zitten daar hebben we het bedoel praten. We een... Het is echt tijd. wordt dan wel een man een koffie. Dat schiet met mij nog. Maar even net mee komen. Gewoon actief had ik dat er door in gepakt. En die had ik mijn boeten namen, dan ging ik maar boeten om er weer in te komen.
Want hoe kom je daar weer binnen dan? Dan moet ik wel even via de Nou, dan achtergrond. ging ik terug de achterdeur en dan ga ik een sleutel van en dan ging ik weer terug in. Maar de vis in de lift en dan ging ik naar boven en... Nou ja, zo is het wel. Onbarrie, het is allemaal niks. Me keert hem net een meisje nog wat. Nee, in Friesland valt dat, hè? Ik vind je bent vissen te volk met alles. Je neemt alles. Ja. Nou ja. Restaurant en... De klaverjaar, noem maar nergens maar in de klaverjaar. Dat is best verplicht om thuis. Ja, hij is hobby oppakt, ja. Via internet? Ja. Nou, ik... Hartelijk weer. Oh, je maakt een klaverjaarsclub hier zo. In de les gaat. Ja, Weet, zo ja. nou, dat is echt gebeurd. Ja. Ja, dat denk je als ik ook net bij mij. Hè? Vooral als ik ben natuurlijk wat jonger natuurlijk, dus ik hou wat dingen om mijn huis. Maar voor Jim is misschien een de sociale contacten met ze belangrijk. Voor die oude mensen kan ik misschien zo slim, maar wie mij oordelijk komen, ik ben heel goed. Maar ik had een online onverwachts gekregen. Nou, en dat verloopt me heel best. Maar zo nou ja, voor mij is die ben alle dwarren die gaan maar aan steeds en ik kan net vreemd, maar ik kan net voorkomen niks. Ik kan die in de krant ophalen. Maar Bartje dat er niet dat bus in drukt. Ja, dat is een rare boel. Ja, Ik hoop dat het dit lang door. Ja, 6 april zou je samen begrepen, dus dat is nog wel een klaar weekend denk ik. Hè? Ik kan er wel vallen, ik had wel een maand of wat rijden. Ja, hé, maar dan kun je dan maar je telkens, ja, wat mij dan? Ja, nou ja, is leer. Wat mij is, dat wel wat mij. Ja. Van deze pelly. Dat is net zo vaak in Boeten. Ja, dat weet je waar die mijndienst komen. Bij mij maar van 12 tot 4 uur. Maar is 1 bezoek had hij daar, in Bennemertaat. Nou, de jongens hadden jullie allemaal bij vast. Hadden met de tappeling even, hadden al even klaarmaken met klaverjaar en zo. Dat botje wist wel, want hier gaat laat. Nou ja, die had ik nog weg maar bij de voorskin halen en kan ze even, zwart genees zei. Nou ja, jongens. Ja, die bellen morgen mij voor wie hem komen, ik zeg wel net. Nee, klaar, we gaan dicht. Van de 12 tot 4 uur, met 1 bezoek deze. Maar ja. Van 1 bezoek? Ja, 1 bezoek, weet dat. Ja, en ons weer, en daarvoor weer gewoon naar koken iedereen naar binnen komen. En dan gaan we morgen koffie drinken, dat is zaterdag. Middags koffie drinken bij mij 40 man, gezellig, dat breekt de dag. Ja. Nou, en nou maar even dat mee komen, maar dan gaan we middags even naar voren bij de ingang. En dan koos koffie krijgen, gratis. Dan zitten we daar ook even met mijn man 4 uur even, maar dan hoor ik het te lullen en dan wordt het 2 uur. Ja. Maar ik het meer. Dus bij mij net meer op ziek. Hé, je moet ook beleefd wat. Maar ik aan alle kanten nog uit dat ik mij niet krijg, maar de winkel die moet een hele dag erin in een hokje zitten van 4 uur bij 4 uur. Ik ga een kamer van 8 meter lang en 2 persoons. Dat ik aan alle kanten uit. Dan ben ik in Burger. En dan kan ik weer straks binnen door en een scooter in door de griepwoning in. Ik ben wel warm. Maar die mensen die net, nou die hebben wat, ja. Maar koffie drinken weer alles. Even de koffie drinken, even praten, even heel video. Nou, dan even voorzitten bij de bar, bij de ingang. Nou, en dan een huis, nou, met de tred even eten, nou even slapen, nou ik ga even voor. Ja, wat een verre structuur daarin natuurlijk. Ja, mij niet meer. Nee. Dus helemaal niet in de uitgang, pak een fiets, naar de uitgang heen. Nou, even voort, hier even omrijden en even dat naar slag om. Nou, ja, dat is toch wat televisie en naar de wol was. Ja, het zijn lange dagen, ja. Ja, ik kan me voorstellen, ja. Niks van. Ja, snap ik. Ja, dat speelt nog steeds. Ja, Oké, ik heb er even wat whisky bij pakt. Ik denk lekker Fries kinderkind bij. Hij kreeg van nou, lekker jongen. Hij kreeg van Martin van der Land, een goede vriend van mij, die is mijn jedje, voor mijn jedje. Ik ga nog even een extra bier krijgen van Annemarie. Die had een in het film ophalen. Ik heb pakt, die ik al hellen bij de spar in werken. Oh, ja, en een wijntje voor Annemarie. Nou, klaar. Tja, nou, bezig nog. Ja, die vriendin zit er gewoon ook een bij. Mijn vriendin is kijk de douche ingang. Dus ja, die ziet ja, Annemarie zit hierachter wat. Ja, Die checkt dat alles wel goed gaat.
Nou, ja, die checkt gloed even. Hè? Want gloed weer even een probleempje. Nou, Emiel had inmiddels er even opgehangen. Die moest bezig met zijn eigen livestream. Want ja, die moest nog een DJ-set doen. Even zien, waar hebben we hier nog? Van die oude meisjes, wat ga je bij? Zei Trabbe. Trabbe, wat ga je bij? Ja. Nou, we zijn een livestream en ja, we doen een soort van virtuele vrijdagmiddagborrel. Iedereen mag nog thuis zitten. Dus je kent het met een kroegdag van vrijdagmiddagborrel. Dus steun die eigen koelkast en drink je eigen bier op. Weet ik veel, dat is zoiets. Steun je eigen kelder. Ik ga je dan een kelder zelfs. Die zit vol met bier. Nou, dat is een goed moment om een keer alles op te maken. Ja, wist. Ja, als je dat ding het allemaal wat. Drink meer, drink alles op. Atje voor de sfeer. Is dat nou goed voor het vieren? Dat is een soort alcohol dat hij neemt. Tuurlijk, jongen. Alcohol helpt dat, hè? Maakt het spul deer, hè? Dat wist je wel. Oké. Ja. Nee, nooit van je? Nee. Maar ik probeer het maar, ja, ik weet het dus ook net. Tuurlijk, zo. probeer het gewoon, jongen. Probeer het gewoon, jongen. Hey. Gewoon doen, hey. Gewoon slokjes nemen, Thomas. Slokje erbij. Nee. Ik zal even mijn eigen dingen wat beter zetten. Zo, huppakee. Een beetje meer achterbij, want ik zit hier nou, het is het wordt moeilijk waar voor de stream. Hè? Wie te moelen? Oh, dan houden we de moelen man weer. De weer de droeg op jas en de weer de moelen. Vorige week weer het, maar zijn we de stream van vorige week even omzien. Die hebben heel mooi inderdaad betocht. Nee, soort bier, de weer te moelen. En dan bestel ze in de kroeg en zei maar een droeg op jas en een weer te moelen. Ik vind dat steeds Dus dit is maar zo dat goed drinken als de griep haast. Goed drinken als de als je net de griep haast dan. Oh, dat is maar kan. Zij dacht. Als net een griep Ja, haast, als dan net mag een je griep net haast. drinken. Nee, dan mag je ophouden. Want de kreeg juist van het gedrink. Lekker. Heerlijk. Oeh, lekker. Wat een lekker spul, hè? Heerlijk. Ja, je goeie van Hammer. Ik heb een flesje hier. Dan mag weer een fles denk ik. Ik wil gezongen de fles, want ik bedoel, dan drinkt er nog een uit. Waar drinkt nou bij die whisky? Dat is toch niet enige, hè? Ja, Philip meint het haar. Nee. En Susanne drinkt van misschien een whisky. Nee, klopt inderdaad. Dus ik moest de fles drinken. Hè? Ja, alcoholdoekjes helpen dat die tegen enige. corona. Oh, bij ze nog. Maar die hang je net. Wat voor dingen? Alcoholdoekjes. Mag je dan opeten? Wat is het, jong? Ja, alcoholdoekjes opeten en dan is het even van binnen heel rein door de darmen heen. En dan is het klaar. Dus flesjes ook. Flesjes alcohol. Ja, dit zijn eigenlijk gewoon flesjes alcohol. Ik vind alleen net echt. Ik vind meer flesjes water, maar een lietse hoeveelheid alcohol. De fles is niet de oplossing. Huh? Hangt er vanaf wat de vraag is. Drank is niet de oplossing. Nee. Hoe meer als zwist, hoe meer als soepelmast, zei hij hier. Ja. Waha, lekker. Eerst het bier terugspuien en dan opdrinken. Oh ja, dat drinkt Jolke, hè? Jolke drinkt een beetje sa. Nou, dan krijg je dat smarige ding. Maar... Dat is maar vol snel. Een beetje viezig vind ik dat altijd, hè? Ja, dat is, als er heel wat op inzoomt, dan is het net echt lekker. Nee. Een paar slokjes ontvetter helpt ook tegen overtollige kilo's. Ja, dat zal wel, jong. Ik jerk hier die Mooi verhaal. van, maak nou aan het bleek gorgeling hier, het is het coronavirus. Dat ben ik hier trouwens. Oh, is dat een inbeller? Ja, een inbeller. Wij een inbeller hier. Oh. Ja. Waar gaan we weer? Ja, goeie. Ah, goeie. Waar ben je ook? Hallo? Ik get je net zo goed. Hallo? Waar is dit, Jan? Waar is dit? Wat gebeurt er? Hallo, zeg eens wat. Ach, dat stoort nog wat, ja. Stoort Ik zie wel in je, maar... Ja? Is dat nou? Ja, ik get nou wel. Oké. Ja, ik heb mijn telefoon verbonden met de televisie, dus ik denk dat daarom... Oh, zo. Ja, wist. Doe je helemaal streamen naar de televisie of zo? Ja, ik zie mezelf leuk op televisie, dat is ik wel Oh, interessant. Maar, nou, dat is, ja. Maar waar bist je dan? Waar zeg je de naam even? Oh, ja, het is toch er weer oor. Ik wil er weer uit de televisie Dit is een tegen. soort van virus. Als het vrije was naar de naam, dan spreekt er oor naar je en dan wordt onverstaanbaar iets. Ja, nou werkt die weer. Ja. Nou ja, ik zit hier in migraines. Ik studeer hier. Oh. Maar, ja, dat is gedaan. Wat studeer je dan? Ik studeer sportkunde. Sportkunde?
Ja. Maar is die squallen wel eten dan? Is die squal? Nee, is die squal in het diepen toch? Nee, die is nog niet diep inderdaad. Dus ik zit nog wat beetje hier in Oers. Ja. Mooie studentenwoning. Beetje, niks aan hè. Ja, lekker man. Ik ga zelf eigenlijk een tijdje in Grains studeren. Ik ga nog wennen in de... Is dat? Ja, zeker. En Bart ook trouwens, hè. Bart die had... Welke stad had je toen wennen, Bart? Op 3 Molendrift. 3 Molendrift? Dus bij dit Zuiderdijk. Bij het Zuiderdijk. Ja, en ik ga zelf Ja, ik kan de Zuiderdijk. Dus, de West doet Zuiderdijk, oké. Ja, hij Grains, mooi stad, hè. Maar ja, daar is nou natuurlijk ook een beetje rustig. Ja, hier valt af en toe het fort. Ja, oh ja, ik zie beelden. Nee, dat is net die hoerenbuurt, hè? Ja, de politie. De politie, hè? Daar ben ik al vlak hier. En dan stoei in de gevangenis, wat is dit? Ja, inderdaad, ja, mooi. Maar doe bloos voor, ja, ik weet net, doe bloos gewoon in Grains wat afwachten. Wat zei je? Doe bloos wat in Grains afwachten, als we naar Ach, Spanje kerst. Ah joh, dit is vlakbij waar ik ben, joh. Denk ik, maar ik heb wel een hetement daar, maar die win je in Appelski. Oh ja. In het bos helemaal. Dus ja, daar ken ik bijna niks aan. Dus ik zit jij wat... Maar wat kerst man, want wist nog het, gewoon heel dagen nog leren of zo? Wat had je dan bedacht? Ja, nou ja, we hebben wel gewoon colleges via Skype, zeg maar, en videobellen en weet ik het wat weer. Maar ja, dat is net zo prot, hè. En het is nou vooral gewoon, vervelen eigenlijk, hè. Ja, du bent een sporter, dus ja, maar ik is onder de sporter, zoek zei toch? Gewoon erop uit. Oké, sporten. Ja, nou ja, voor mij is het gewoon een beetje met deze jongens. Ja, shit, ja. Ik denk dat er heel veel biersopen met thuis overal. Zo het net? Oh, ja, hoor, ja. Iedereen zit wel tussen de soorten nou. We moeten het kepen natuurlijk, hè. Dat bespaart ik wel producenten in die zin. Ja, zeker. Ja, de bankrekening die is straks mooi gevuld na deze periode. Ja, want hier, nou, doe haast een studiefinanciering of zo misschien, maar doe straks nog wat work nice of zo? Nou ja, ik ben wel bezig met werkziekje en ik wil graag wat in de horeca gaan, maar ja, dat is natuurlijk wel wat lastig op het moment. Ja, dat is wat lastig. Ik ga zelf ook in Grains werken bij een café, de Pintelier. De Pintelier, oh, dat is wel een mooi cafeetje. Ik zou zeggen, ik ken daar een goed wutje van die maar ik weet net dat dat een goed wutje is dat ik het zei. Ben er wat apart bij. Dat is ook weer een overeenkomst, hè? Ik ben er wat apart bij. Ik vind er niks van, maar ik ben er apart bij rijken. Oké, nou dan moeten we dat maar net aan. Maar je steekt drinken nou ook achter de bar, dat is misschien net een goede combinatie. Oh ja. Nee, die heeft niks met de maatje. Die heeft niks met de maatje. Nee. Hé Michel, hebben we nog wat reacties hier? Ik zal even Michel in een reactie had je. Hoe weet je dat dit de hoerenbuurt is, zei meester Gloemen. Nou jongen, ik kom ook wel eens in Grains. Dus je vindt er niks van. Dit is een hoerenbuurt, toch? Dat is toch een hoerenbuurt een beetje in de buurt, hè? Toch of net? Ja. Ja, ik zou zeggen, nee, ik ben er wel best. Ik had me vertellen dat dankzij dit corona, of door het coronavirus, de hoerenbuurt net dicht binnen. De hoerenbuurt met dicht door het coronavirus, zei Bart. Ja, dat is wel zo, ja. De hoeren. Had je het van een vriend van mij, hè? Ze ben fort, hè? Ja, doe haast ook meer kijken om natuurlijk dan wie dat had op dit moment, maar... Ja, zeker. Ja, dat is kan van die meisjes, hè? Ja. En verstoken. Ja. Hoe kreeg je een berichtje? Nou ja, maar ik zou zeggen sterkte. Daar in Grains. Ja, nou, hetzelfde. Ja, dankjewel. En bedankt voor het e-mailje. Ja. Nou, beste maar weer, hè? Ja, beste. Hoi. Hoi. Zo, nou. Mooi. Had ik zijn naam verder net mij kregen, maar... ja. Had ik zijn naam verder net mij kregen, maar... Nou ja, ik denk dat we hier maar even bij horen, maar... Ja, toch? Ja. Als ik nou gewoon Bart dan... dan ben ik er nog in helemaal. Maar... Normaal hier wat langer. Ik word er een beetje snel aan denken. Dat zet ik maar even trots zonder camera erop. Ik drink net vaak zonder camera erop. Dat is net echt mijn... nee. Net een ding, hè? Nee. Ik ga ook in Grains studeren. in... Ik vraag me af, hoe oudere mensen, wat is er erger? De oorlog of coronavirus? Bleek zo heel... oorlog toch, denk ik. Oorlog ik dit. Ik moet thuis zitten en afwaartsen. Ik bedoel, oorlog is thuis zitten en hopen dat er een bom in huis rijdt. Dat is wel een heel ander verhaal, denk ik. Denk ik. 1 dag in de week de koksopleiding.
Oké. Kaksobliering, ja. Leuk. Ik ga ook wel eens een kaksobliering doen. Ben ik heel Ja, raar ik nog. Du hast ik alles die. Ben ik heel raar bijrijken trouwens. Du willst chef Siepelsnij. Ik weet het goed, ik weet het goed. Ik zie het te goed. Ik word te goed siepelsnijden. Chef Siepelsnij, jongen. Ja. Soepkip plukken, ik ga het heel goed in al, ja. Prachtig. Soepbaltjes draaien. Goed heel goed, ja. Dus zullen we die soepele draaien die je hebt? Komt van het soep. Ja, mooi jong. Ja. Hey Bart, die reactie werd gewoon blokkeerd. Jere. Bij oorlog Wat mag je dan? hopen dat er geen bom op je hoofd valt, zei ze toen. Nee hè, bij mij is er gewoon Nou best, maar wie bereidt zijn aan? Want ik heb mijn zoon hier boven al, hè. Dus dat is het probleem natuurlijk als je thuis bent. Dan mag je gewoon thuis gewoon de verzwaring al, hè. Die had ik gewoon toast, jong. Hè? Die had ik gewoon toast. Die ook wat drinken. Daarom. Nou jongens. Ontje. Tot de volgende keer. Tabé. Tabé. Er is een tijd van komen en er is een tijd van gaan. Ik zal misschien weer die Tijd van gaan is nu gekomen. Ja. Het beste.